Het is een spannende weekend en we gaan alles eruit hellen. En na Joert is het on de kiezer, dus er valt ook wel weer een stukje spanning van je af. Dus ik geniet er met name heel wat van. Op de dag van de Tweede Kamerverkiezings is het voor Angela Soeboer uit Nijewier dus vooral een kwestie van wachtjen. De noemer zoon op de lijst van Nieuw Sociaal Contract had een soort betrouwen. Het wordt hoe dan ook een dag met een gouden rondje, een historische dag. We zijn een nieuwe partij, we komen naar binnen. Dus we gaan in Enschede hoe dan ook een groot feest. Tijd om met Soeboer naar het stembureau in zijn eigen wenplak te gaan. Heel van hier, ja? Je bent nummer 16 en Santje. Nou. Alsjeblieft. Ja, het is heel bijzonder. En bijzonder dat je in je eigen dorp stemmen kan. In principe op jezelf voor de Tweede Kamer in Den Haag. Dat is natuurlijk heel bijzonder. Tegelijkertijd had ik net op mezelf stem trouwens. Een paar maanden alleen hier hij net toch dat hij no kans maakt op een zit in de Tweede Kamer. Ja, het is een heel traject wat je om beginnen zonder dat je eigenlijk weet hoe het precies rennen zal, wat je precies eindigen zal. Je zet wel je baan op, maar je weet nog net hoe het precies komt. Dus het maakt echt de basis van vertrouwen. Nou, en ik ben heel blij dat ik bij een club zit waar ik een heel soort vertrouwen in haar. Joert ook weer. Ja, en dan mag je maar zien hoe het komt. En aan het avontuur in Den Haag. Ik weet net wat met de wachtje staat. Natuurlijk wil je er wel een beetje op voorbereid. Maar dat kun je nooit helemaal doen. Dan moet je zelf heen gaan en dat mag je ondervinden. Maar ik ben van goede moed en ik ga echt zin om wat voor de regio te budgetten.